We zijn hier in Oostburg in het nieuwe MFC om heel feestelijk de Koningsspelen te vieren. Een hele dag sport en spel voor de kinderen van basisschool De Drieklank, de Berenburgt en de BAVO-school. Welkom bij de Koningsspelen 2016! Oké, we gaan even lekker warm draaien. En dan gaan we zo. We springen 2 keer uit en in. Dus uit, in, uit, in. Hey. Stap op de grond. Naar boven. En stap rond. Sporten met plezier, kijk ons gaan als een zier. Bewegen met plezier, ja we gaan als een zier. Spreken en bewegen in dezelfde taal. Bewegen is gezond voor ons allemaal. Doe het elke dag een beetje meer. En daarom gaan we hier dan nog een keer. Komt die 1, 2. 1, 2, doe de stap. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Op welke school zitten jullie? Op de Berenburgt. En wat vond je ervan vandaag? Heel leuk. Wat heb je allemaal gedaan? Gevoetbald en geklimd en in de touw gezwaaid. Ben je moe nou? Ja. Ja. Maar wel een leuke dag gehad? Ja. Oké, dankjewel. Wat heb jij allemaal gedaan? Nou, ik ben een soort van overal op geweest. Maar ik heb het meest op de trappen geweest en daarom weet ik zoveel. Heb je ook gezwommen? Nee, gezwommen niet. We hebben alleen in deze ruimte gespeeld. En vond je het een leuke dag? Ja, heel leuk. Ja. Zou je het elke dag willen doen zo? Ja. Oké, dankjewel voor het interview. Alsjeblieft.